Met een beetje boerentoos erbij. Waar kijk jij zo diep in mijn gezicht? Ken jij me daar niet? Dus nachts uit vandaag een chipje. Oeh, is toch vaak. Hoe lekker dan. Ja, kijk, je klaar, probeer je mes. Duurt niet veel. Dat is hoe je moet gaan. Plaasje! Wielen! Je nog maar niet plaatsen. Plaatsen is een lekker. Als een lekker dan. Een plaats is een lekker blijft. Jij vangt de enige dan wat je wil van. Ja. En dan dit van jullie verlang naar huis toe. Plaatsen die wat nog bij plaatsen wordt geworden. En wat nog niet stierde blijft. Nee, je precies, dan gaat het graag. Jullie moeten gaan zien. Dan nog het ding de baan. En alles wat boos.